Tekort zorgpersoneel lager dan verwacht. Het is vrijdag 28 februari. Dit is Zeeland Nu. Uitdaging om bestaand personeel te behouden. Toezicht voormalig Arduin opgeheven. En slecht rijgedrag maakt Deltaweg onveilig. Goedenavond. Het personeelstekort in de Zeeuwse zorg- en welzijnssector stijgt minder hard dan eerder werd voorspeld. Want inmiddels kiezen meer mensen voor een baan in deze sector. Maar toch schreeuwt vooral de ouderenzorg nog steeds om medewerkers. De 25-jarige Kashma Karwan Marov doet een opleiding tot verzorgende en maatschappelijke zorg bij Terweel in Goes. Ik ga 3 dagen naar school en ik loop ook 2 dagen mee in de praktijk. Daarbij krijg ik ook een stagevergoeding en uiteraard een baangarantie. Kashma is een van de velen die de afgelopen jaren koos voor een beroep in de Zeeuwse zorg- en welzijnssector. Met als positief gevolg dat het verwachte tekort aan personeel minder hard stijgt dan was voorspeld. Werd dat eerder nog geschat op ruim 1300 mensen in 2021. Inmiddels is het bijgesteld naar 850. Door vernieuwend praktijkonderwijs en het versneld klaarstomen van zij-instromers lukte het namelijk om meer mensen de zorg in te zuigen. Daar had Den Haag extra geld voor beschikbaar gesteld. Medewerkers wonen, medewerkers welzijn, uitbreiding van bijvoorbeeld psychologen, artsen, verpleegkundigen. Zeelandbreed hebben we denk ik heel veel extra mensen aan kunnen nemen van deze gelden. Toch is het in de ouderenzorg nog steeds behelpen. Hier is vooral vraag naar hoger opgeleid personeel. Nou, met name niveau 3 hebben we de afgelopen jaren veel vacatures in gehad die we niet konden vervullen. Voor de artsen staan de vacatures ook al lang open. Ook daar hebben we nog geen invulling voor gevonden. Daar worden campagnes op ingezet. Maar in de tussentijd proberen we het op te lossen met het, helaas het inhuren van ZZP'ers op de functies die we niet kunnen vervullen. Dat kost ons extra geld. Dat is natuurlijk jammer. Want aan de ene kant heb je daar nieuwe instroom vanuit de kwaliteitsgelden. En aan de andere kant moet je dat uitgeven aan duurder personeel. Instellingen doen alles om de zorg te kunnen waarborgen, want de druk is hoog. Ja, je merkt dat wel op de werkvloer. Ja, dat er gewoon tekorten zijn op dat moment. En we proberen er zoveel mogelijk aan te doen dat de cliënten daar geen last van hebben. Maar je moet heel veel taken bijvoorbeeld overnemen. De inspanningen lijken te werken, maar het is niet genoeg. Op de achtergrond doemt een scenario op waar je niet zo blij van wordt. We vergrijzen, ook het zorgpersoneel. Er komen meer chronisch zieken. Er komen minder mantelzorgers en behalve mensen aan het bed zijn er ook artsen en academici tekort. Instroom is 1, maar het behoud van mensen is 2. Vervolgens kijken, is de werkdruk niet te hoog? Kunnen mensen die bijvoorbeeld in de sector werkzaam zijn en daar misschien dreigen uit te vallen beter in een andere sector aan de slag? Samenwerking ziekenhuis, ouderenzorg, psychiatrie. We hebben de koppen bij elkaar gestoken als bestuurders en we weten met elkaar dat we echt gewoon op een nauwere manier moeten samenwerken om het personeel te behouden voor de zorg. In een zogenoemd Deltaplan wordt intussen hard gezocht naar oplossingen. Binnenkort presenteren de organisaties hun eerste bevindingen. Zeeuwen die hebben gecarnavald in Tilburg hoeven zich niet direct zorgen te maken dat ze zijn besmet met het coronavirus. Dat zegt GGD Zeeland. Gisteren werd bekend dat de man uit de omgeving van Tilburg is besmet met dat virus. Carnaval zijn natuurlijk heel veel mensen, maar de GGD van Tilburg gaat die contacten allemaal in kaart brengen. Dus als jij niet benaderd wordt door de GGD, dan hoor je in ieder geval niet bij de bekende directe contacten. De GGD maakt zich zorgen over de angst die er is onder de bevolking op dit moment. En probeert die onrust weg te nemen, alhoewel dat misschien wel lastig is. Ik hoor wel eens mensen die zeggen, ja, ik ga naar mijn opa in het verpleeghuis. En stel nou dat ik corona meeneem, want het is gevaarlijk. En dan zeg ik, ja, maar neem je nu bijvoorbeeld een griepprik als je naar opa gaat? En die hebben ze dan niet. Er is een publieksinformatienummer geopend voor mensen die vragen hebben over het virus. In de haven van Vlissingen zijn gisteravond 4 verstekelingen van een schip gehaald. Het 4-tal is door de bemanning tijdens de reis van Zuid-Amerika naar Vlissingen ontdekt. De mannen uit de Dominicaanse Republiek zijn ondervraagd en willen asiel aanvragen in Nederland. De marechaussee heeft de mannen overgedragen aan de IND die hun asielaanvraag behandelt. De mannen zitten nu vast in het detentiecentrum op Schiphol. De Inspectie voor de Gezondheidszorg heft per direct het verscherpte toezicht bij gehandicaptenorganisatie Serenlo op. Het gaat om de onderdelen die voorheen onder Arduin vielen en sinds oktober 2018 onder toezicht stonden, omdat cliënten risico's liepen.
Dus we zijn nog lang niet klaar en zeker op sommige plekken loopt het ook echt nog niet helemaal goed. Er zijn een aantal activiteiten waar we de komende periode nog hard mee aan de slag gaan. De vlag gaat dus nog niet uit vanwege het vervallen van het toezicht, maar het is wel een drijfveer om verder te verbeteren. Ik hoop dat het eens maar nooit weer was. Dat we het met elkaar gewoon gaan rooien en dat we ervoor zorgen dat zometeen cliënten een mooi leven hebben en medewerkers goed werk en een organisatie die er duurzaam staat. Er zijn nog maar een paar mensen die weten dat Vrouwenpolder vroeger een voetbalclub had, VSC. Pim Duvekot weet dat nog wel. Hij speelde als 15-jarige bij de club en kwam al gelijk in het eerste elftal terecht. En wij gingen met hem terug naar het veldje waar het vroeger allemaal gebeurde. En wat was u voor speler toen in 53? Ik was linksbuiten. Linksbuiten. U was een snelle linksbuiten. Wat zei u? U was een snelle linksbuiten. Ik was vlugger als mijn schaduw. Daar achterin was het dus het groene huisje. Dat was dus voor het materiaal. Ja. En ja, het kleedlokaal was de bunker. Ja, de bunker. De bunker. Hier stond dus de bunker. Was dat niet raar om in een bunker om te kleden? Nou ja, we hadden niet anders. En dat was nog lekker ook, want het was altijd droog en warm. En die bunker die was dus altijd op temperatuur. Ik bedoel, maar 's winters vroor er niet en 's zomers was die koel. Ja. Daar was nog ergens goed voor, hè? Hij was nog ergens goed voor. VSC werd opgericht in 1950 en speelde in de tweede klasse van het amateurvoetbal. Al snel bleek dat de club spelers tekort kwam en zo moest Pim Duvekot als 15-jarige met het eerste elftal meedoen. Toen lag het veld er wel iets beter bij dan nu. Nou, hij rond niet zo goed meer. Ik ben gevaarlijk met mijn knieën bezig. Hè? Oppassen hoor. In 1954 had VSC nog maar 20 leden en verscheen het met uitwedstrijden soms wel eens met 7 man aan de aftrap. De meesten die zaten dus hier in de landbouw, dus die moesten zaterdags werken. Maar in het najaar dan werd er dus bieten gerooid en die dingen die moesten nog met de hand uitgedaan worden. Dus die jongens die wouden dan het extra's verdienen. Dus die gingen dus bij die boer, gingen ze dus die bieten rooien. Dus geen tijd om te voetballen. Hè? Zo was het gewoon. Hoe raar is het om te bedenken dat u hier 65 jaar geleden met uw maten aan het voetballen was? Ik heb er dus nadien eigenlijk nooit veel over nagedacht. Waarom niet? Omdat dus Vrouwenpolder de club was weg en je moest naar Cereskerk of naar Veren en dan houdt het op. En dan moet je dus dat schip verbranden, vinden wij althans. En we hadden ook geen andere mogelijkheid, dus we moesten wel. Het is vooral het slechte rijgedrag van automobilisten wat de Deltaweg onveilig maakt, zegt verkeersdeskundige Ruud Hoornman. Volgens hem hoeft de weg niet anders te worden ingericht om de weg veiliger te maken. In de auto met verkeersdeskundige Ruud Hoornman. We rijden over de Deltaweg van Goes naar Noord-Beveland en komen op het punt waar de weg versmalt. Je moet hier invoegen, je moet hier samenvoegen. En ritsen als je van 2 naar 1 rijstrook moet, dat is niet een eigenschap die de gemiddelde Nederlander van nature lijkt te hebben. Maar de situatie op zich is duidelijk genoeg? De situatie op zich is duidelijk genoeg. Het is ook een mooi punt, een helder punt om over te gaan van het stukje autosnelweg met 2x2 rijstroken naar de provinciale weg met 2x1 rijstroken. Vorig jaar vond op de Deltaweg een ernstig ongeluk plaats met 16 gewonden. 5 Zeeuwse gemeenten hebben nu bij de provincie aan de bel getrokken om de onveiligheid onder de aandacht te brengen. Nogmaals aandacht vragen voor de problematiek van onze Deltaweg. De grote Midden-Zeelandroute, de op één na drukste route van Zeeland. Door met de verkeersdeskundige naar het kruispunt van de Deltaweg met de Langeweg bij Wilhelminadorp. Hoe vindt u het hier ingericht? Normaal verkeerslichten op een 80 kilometer weg, die kennen eigenlijk allemaal dit soort inrichting. Het wegprofiel is niet erg breed, maar technisch gezien is de weg breed genoeg. Wat stellen jullie voor maatregelen voor? Feitelijk tussen de kruising Wilhelminadorp en de Oost-Westweg op ons eiland een 2x2 baans weg en een ongelijkvloerse kruising bij het kruispunt Wilhelminadorp. Zodat de doorstroming en de veiligheid ook veel beter is. Op Noord-Beveland bij de afslag Cats wordt de weg weer even 4-baans om even later weer smaller te worden. Elkaar de ruimte geven
dat is vaak wel wat leidt tot irritatie, onbegrip en extra turbulentie, waardoor het verkeer min of meer stagneert. Maar qua inrichting valt daar iets te verbeteren? Qua inrichting valt daar niets op af te dingen. Meneer Hoornman, we zijn nu de Deltaweg afgereden vanaf Goes tot en met de Zeelandbrug. Is dit nu een weg waarvan u zegt, daar moet acuut iets aan gebeuren? Als ik kijk naar de inrichting, dan is die inrichting voor mij niet een reden om te denken dat hier een onveiligere weg ligt dan menig andere provinciale weg. En ik praat erover verder met Marcel de Kranen, die bij de Deltaweg staat. Marcel, er is al veel te doen geweest om die weg. Gemeentes willen zo snel mogelijk dat die weg wordt aangepakt. De provincie geeft prioriteit aan andere wegen. Ik denk dat de provincie wel blij is met deze verkeersdeskundigen. Ja, dat zou je kunnen denken, want dat is natuurlijk een hele goedkope oplossing. Het is niet zo dat die verkeerskundige zegt, doe maar helemaal niets. Hij zegt bijvoorbeeld, breng betere borden aan, duidelijkere borden waarop staat dat je niet in mag halen. Denk ook eens aan trajectcontrole. Maar, zegt hij, door de bank genomen is deze weg qua inrichting gewoon goed. Ja, en laten we even naar de feiten gaan. Er gebeuren wel veel ongelukken op die weg en die voorkom je volgens mij niet met alleen wat borden. Nee, de verkeerskundige die zoekt het vooral in beïnvloeding van het gedrag in campagnes. Hij zegt, leer Zeeuwen toerist vriendelijk rijden. Hier verderop, als het mooi weer is, kijken toeristen vaak naar zeilbootjes. Ja, ga die mensen dan niet meteen inhalen en afsnijden, maar blijf er even achter. Toeristen moeten op hun beurt leren dat dit een provincie is waar mensen ook gewoon wonen en werken. Ja, eigenlijk is het allemaal heel simpel. Hou een beetje rekening met elkaar. Marcel de Kranen van een natte Deltaweg, dankjewel. En normaal gezien zou dit de laatste dag van februari zijn. Maar dit jaar niet. Morgen wordt er een extra dag aan de maand geplakt. En die hebben we te danken aan de Middelburger Paulus van Middelburg. Paulus van Middelburg is geboren in Middelburg. En hij heeft in Brussel gestudeerd. En die is op een gegeven ogenblik door het Vaticaan gevraagd om een nieuw ontwerp te maken voor een nieuwe kalender. Want een jaar duurt geen 365, maar 365 en 6 uur. Hebben ze 1 keer in de 4 jaar een dag ingelast. Op 29 februari hebben we een dag extra. En op die manier wordt het dan weer een beetje gecompenseerd. Het droge weer was van korte duur vandaag, want stel je voor dat we er eens aan zouden wennen. Vanavond houdt het druiligere weer nog wel even aan. En morgen wordt het er niet beter op met regen en met vooral rond het middaguur kans op windstoten. Later op de dag klaart het wel een beetje op, maar blijft er kans op een bui. En in Zeedokzondag is er weer een documentaire uit de Oude Doos te zien. Dit keer gaat het over de Zeelandbrug, die 55 jaar geleden werd geopend door koningin Juliana. Maar niet alle kinderen die bij de opening waren, bewaren daar nog goede herinneringen aan. Het was een ijskoude dag en de koningin Juliana was veel te laat. En daardoor, we stonden met honderden kinderen van heel Schouwen-Duiveland, schoolkinderen. En we werden dus klierig, we hadden koud, we moesten maar wachten. Kortom, afzien. En daar kunt u van genieten zondag om 12 en 4 uur 's middags en 's avonds om 8:30 en 10 uur. Hierna onze serie over de Slag om de Schelde. En tot zover de huishoudelijke mededelingen voor vandaag. Fijne avond en een goed weekend.